Ede was van oudsher eigenlijk een vlasdorp. Het ligt hier ook aan de grens. Er hebben heel veel Belgen ook in het vlas gewerkt. België is natuurlijk ook een vlasland. Vlas wordt vooral gebruikt al oudsher voor het linnen. En van het linnen wordt kleding gemaakt. Dus het is een heel sterk product. Linnenkleding neemt heel veel vocht op. Dat is een kenmerk van het linnen. Ook de linnen handdoek en zo, die neemt veel meer vocht op dan een katoen of een ander soort handdoek. Dus een duurzaam product. Het heeft zijn natuurlijk wel eens mindere periodes gekend, maar door de eeuwen heen, er is een boek van Bert de Wilde, 20 eeuwen vlas. Dus dat geeft al aan dat het heel lang bestaat en zich altijd staande houdt. Wat is de toekomst van vlas? De toekomst van vlas? Kijk, vlas geeft zoveel mogelijkheden. Er zijn nieuwe ontwikkelingen in het vlas. Maar vlas is natuurlijk een natuurproduct en natuurproducten zijn altijd duurder dan een ander product. Maar vorig jaar hadden we hier bijvoorbeeld een scooter gemaakt van vlascomposiet. Er is ook al een elektrische auto gemaakt van vlascomposiet door de Technische Universiteit van Eindhoven. Dit jaar hadden we hier graag gehad, maar dat is niet gelukt. Misschien dan voor volgend jaar. Ik ben onlangs naar Brugge geweest, ook over een expositie over vlas. En daar hadden ze inbouwdozen voor de elektriciteit, waarop de schakelaars ingaan. En die zijn gemaakt van een nieuw product, een polymeerproduct eigenlijk gemengd met vlasvezels. En dat is dan weer een ander soort composiet en daar worden die inbouwdozen van gemaakt. Dus het is lichter, meer milieubewust. Dus het is een kwestie van tijd en van geld dat het toch zijn waarde zal aantonen en toekomst blijft behouden voor meerdere toepassingen van vlas. En wat hebt u in uw handen? Nou kijk, hier het vlas zoals het nu op het land je kan net nog zien, in bloei staat. Dus daar komt, eigenlijk zou het niet geloven, maar daar komt het linnen van en het lijnolie. Dus dat vlas wordt niet gemaaid, maar dat wordt getrokken. Je ziet de wortels die zitten er nog aan. Dan wordt het vlas op het land ligt dan te roten. En roten dat houdt niet anders in, want het linnen zit aan de buitenkant van de stam. En door het roten ontstaat een schimmelwerking. En die schimmelwerking die lost de pectine op, dat is een soort lijmstof moet ik zeggen, die de vezel vasthoudt op die stam. En door die warmte en vocht van het regen, dan krijg je dus het roten en laat die buitenkant makkelijker los. En ik laat het zo even zien. Dan zie je, ik leg dat even terzijde. Kijk, als die slecht gerood is, gaat dat moeilijk. Is die goed gerood, gaat het wat makkelijker. Maar zo kan je zien dat het linnen aan de buitenkant van de stam zit. Dat is een holle stam. Als dat proces zich voltrokken heeft, dan krijg je het geroten vlas. Dat wordt binnengehaald en dat gaat naar de brakelmachine. Dus die breekt dat vlas op heel veel plaatsen, wordt dat gebroken. En dan wordt het gezwingeld en dan slaan ze, ik doe het hier zo even maar een beetje voor, dan wordt dat zo gebroken flink. En dan zie je, er komt al wat houtstokjes, de lemen komen eruit. En dan wordt dat gezwingeld. En met het zwingelen, dat is niet anders dan alle hout eruit slaan. En dan krijg je dit, dan krijg je eigenlijk het linnen. En dit linnen, dat gaat naar de weverijen en de spinnerijen. En daar krijg je dan de mooie linnen doeken van. En de kleding. Dus dat is eigenlijk het meeste gebruik van het vlas. Dus de kleding nog. En wat is de invloed van het klimaat op de vlasproductie? Nou, het vlas heeft een beetje zeeklimaat nodig. En daarom groeit het ook in België, Frankrijk, zo'n beetje langs de kust. Hier in West-Vlaanderen ook. En dat is eigenlijk het beste klimaat voor vlas. En wat of hier de lemen, want ze zeggen altijd van vlas gaat niks verloren.
Van de leemen worden platen geperst en die platen die worden weer gebruikt voor meubelen enzovoort enzovoort. Ik heb ook iets gehoord over isolatiemateriaal. Ja, het isoleert ook goed, dus het wordt ook gebruikt, toepassing voor isolatiematerialen. De bolletjes die er afkomen van het vlas, van die grote machine die je ziet staan, die ontzaad het vlas direct. Dus dan gaan de bolletjes eraf. Dan krijg je lijnzaad. En het restant van die bolletjes, dat wordt dan gebruikt voor veevoer. Bijvoorbeeld. Dus daar gaat niks verloren van de plant. Kunt u zich even voorstellen? Mijn naam is Erna Evers en ik kom uit Zelhem, uit de Gelderse Achterhoek. En nu zijn we in Ede en u laat hier iets zien op de markt. En wat is dat? Ik demonstreer op de markt het verwerken van het vlas en daar zijn de onderdelen is daar het braken van het vlas, het zwingelen van het vlas en het hekelen van het vlas. Dat zijn 3 verschillende onderdelen die ik laat zien. Het braken van het vlas heeft tot doel het stro eruit te halen en de vlas zo mooi mogelijk de korte stukjes eruit te verwerken. Dus eigenlijk de hoofdzaak van het braken is de strootjes eruit te halen. En dan krijg je een soepele structuur. Dan krijg je een soepele structuur. Ja, de strootjes die eruit vallen, dat zijn allemaal kleine strootjes. Die werden vroeger gebruikt om de oven ermee aan te maken, die oude stenen ovens. En later, zoals nu, wordt het gebruikt om te strooien in de stallen bij de paarden. Het werd vroeger ook wel gebruikt om een aardappelkuil of een wortelkuil mee af te dekken. Dus het had eigenlijk het afval kent het vlas niet, alles wordt gebruikt. Het is een restproduct. Maar de eerste handeling na het roten van het vlas is dus het braken van het vlas. En dat was een winterkarweitje. Dan was er op het land niet veel meer te doen en dan werd in de winter het gebraakt. Na het braken dan moet het gezwingeld worden. Dat doe je op een zwingelplank, dat is de voorloper van de zwingelmolen. De zwingelplank die heeft tot doel om de korte stukken eruit te halen uit het vlas en om de strootjes die er nog in zitten zoveel mogelijk te verwijderen. Op een gegeven moment dan zie je dat het vlas mooi gaat glimmen en dat het schoon wordt. Dat is eigenlijk het doel van het zwingelen. Met de zwingelspaan doe je dat. Ja. En de volgende stap? En daarna, als het gezwingeld is, dan dan moet je het gaan hekelen. En hekelen is ervoor om de vezel te splijten. Het zit een beetje aan elkaar geplakt. Je kan in eerste instantie na het zwingelen precies zien wat één stengeltje geweest is. En als je het gaat hekelen, dan splijt je die vezels, dan splijt je dat stengeltje. En je begint met een grove hekel en je werkt telkens naar een fijnere hekel toe. Dus hoe mooier dat je hekelt, hoe mooier draad je naar de hand kunt spinnen. Want er mogen zo min mogelijk strootjes in zitten, knoopjes in zitten. En het moet zo mooi mogelijk gespleten zijn. Dus mooi mogelijk gekamd zijn eigenlijk. Hekelen is een vorm van kammen. Zo. Ja, hebben we gezien. En dan kan het gespind worden. Ja, na het hekelen dan is het eigenlijk de bedoeling dat je een vlasrokken maakt. En dat heet een vlasrokken omdat de boerenvrouwen dat vroeger een soort rokje van het vlas maakten op hun schort. Die vlasstok op je spinnenwiel, dat is een losse stok, dus die kon je dan zo op je schort in dat matje van vlas rollen. Ik denk dat dat de duidelijkste beschrijving is. Je kan het ook uit de hand spinnen, maar een vlasrokken hoort eigenlijk van vroeger erbij. Het is een heel karwei om een mooie vlasrokken te maken, want je legt de vezels als het ware een beetje kruislinks over elkaar heen. Maar wanneer je dat goed gedaan hebt, dan hoef je eigenlijk geen aanhechting te maken. Dan kan je doorlopend doorspinnen. En dan krijg je zo min mogelijk verdikkingen in de draad. Oké, ziet er heel mooi uit. En hoe bent u hierop gekomen? Ja, dat is eigenlijk ik was lid van een ambachtenvereniging, of ik ben lid van een ambachtenvereniging. En de mevrouw die de vlasbewerking deed, die stopte ermee. En toen vroegen ze aan mij of ik de vlas onder mijn hoede wilde nemen. En in eerste instantie had ik zoiets van, oh wat moet ik met vlas? Maar ik ben compleet verslingerd geraakt aan het vlas. Het is een enorm mooi product. Het is een uitdaging om van dat stengeltje vlas, om daar een mooie linnen draad van te maken. Die je dus na het spinnen op je weefgetouw kan zetten en waar je dus een mooie lap van weven kunt.